Hallo allemaal, dit is Rick Stevens van Stevens Autoservice. Vandaag laat ik jullie zien hoe je een probleem met een starterkrans kunt tackelen van een Volvo XC70. Doch dit geldt voor eigenlijk elke auto die een probleem heeft met starten, waardoor je de startmotor schakelt in en dan hoor je een gierend geluid. En dat zorgt ervoor dat er braampjes opkomen, zoals je ziet. Heeft deze ook een paar behoorlijke braampjes. Ik hoop dat ik het een beetje in beeld kan krijgen. Het is vooral die nou precies in het midden zit bij dat gelaste gedeelte. Dat is echt een hoekje uit. En er zitten braampjes ook nog over dwars op. Ik hoop dat ik het in beeld kan krijgen. Kijk, zowel hier aan deze kant waar de startmotor het ronsel in slaat, daar zie je behoorlijk braampjes. Hier is echt een hoekje af. En als er zo'n schuin kantje aan zit, dan kan de startmotor, die ketst daarop af. En dan meestal staat de motor op dezelfde plek stil. Dus als je dat op zo'n plek hebt, dan heb je elke keer op dezelfde plek slaat die startmotor in. En dan krijg je er zo'n braampje aan. En dat zorgt er dan voor dat de startmotor niet in kan schakelen. En ja, zo moet je gewoon even de het vliegwiel even ronddraaien met de schroevendraaier of met de sleutel op de krukas. Dat is bij deze een beetje moeilijker, maar hoe dan ook kun je hem zo, zo nakijken. En dan moet je zorgen dat je met dit soort vijltjes, of nog beter een dremel, die braampjes allemaal weghaalt. En ook even van de startmotor het ronsel zelf, nog beter als je er toch mee bezig bent, ook meteen even het ronsel vernieuwen. Dat is nog beter. Dus een setje sleutelveiltjes is aan te bevelen in dit geval. Nou, hier heb je het ronsel. Die ziet er op zich nog wel redelijk fris uit. En die heeft ook braampjes zoals je ziet. Als je goed kijkt aan de voorkant, zitten ook braampjes op. En die kan ik ook nog wel even aanwijzen, denk ik. Hier zit een braampje. En hier zit een braampje. En vooral net op één plek. Dan kan die af en toe kan die even beginnen te gieren, zeg maar. Dat hij net op dit plekje niet in kan slaan. En dat hoeft de startmotor, kan er zo één keer in de 20 keer zijn. Het kan ook elke keer zijn. Het kan ook een half jaar duren. Maar op de een of andere manier, als daar braampjes aan zit, dan gaat dat dus niet goed. Dus als u dat even wegveilt, dan is met aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid uw probleem verdwenen. Dan is er nog een andere manier, die beveel ik niet aan, maar het is een tijdelijke mooie oplossing. Dat is met latoenkoper tussen de startmotor en het pasvlak. Dan gaan we dus weer terug naar de motor zelf. En als u nou hier een heel klein beetje latoenkoper tussen legt, dus vanaf hier tot en met hier ongeveer, of een dun plaatje of wat dan ook, dan zorgt u ervoor dat de startmotor met inschakelen iets meer ruimte krijgt. Dan schakelt hij zeg maar schuin in. Dat is natuurlijk helemaal niet bevorderlijk voor de starterkrans, maar als u een oude auto heeft en u hoeft toch geen 100.000 keer meer te starten, dan is dat soms best een goede oplossing. En ik hoop dat u hier wat aan heeft gehad. Ik zou zeggen een gezegende dag en tot het volgende filmpje.